Nou, daar staan we dan, langs de kant van de weg. Ik krijg langzamerhand visioenen dat we niet meer beneden komen. Ik vind het wel genoeg spanning voor één dag. Is het hagel? Goedemorgen, jongens. Is het geen heerlijk uitzicht hier? Aan de Walchzee. Nou, wij gaan vandaag weer verder, want we moeten uiteindelijk toch vrijdag eindigen in Slovenië. En in Slovenië, dat is voor hier, als we binnen doorrijden, je gelooft het niet, het is iets minder dan 400 kilometer. Het is 7 uur rijden. En daar gaan we vandaag weer een uurtje of 3-4 vanaf halen. En misschien komen we wel uit in Slovenië, misschien rijden we nog alleen in Oostenrijk. Ik kan het echt niet inschatten, maar... Ik verwacht wel dat we een hoop mooie plaatsjes en weggetjes tegenkomen, want we gaan kronkelen dus gewoon helemaal binnendoor. Nou, mocht je dat leuk vinden, blijf lekker aangehaakt en kijk mee. En aan het einde van deze video laat ik je weer zien waar ik dan uitgekomen ben, want ik weet het op dit moment nog niet. En we rijden weer. Ach man, kijk toch eens naar die omgeving. Heerlijk. Ik heb bijna spijt dat ik hier alweer wegrijd. Nou, inderdaad, je moet bij deze camping dus cash betalen. En de geldautomaat zit inderdaad naast de receptie. En daar mag je €2,95 afrekenen voor het feit dat je geld opneemt in Oostenrijk met je kaart. Zo. Nou, dat is in ieder geval guest-friendly. Tja, aan de andere kant, anders moet die camping-eigenaar €2,95 afrekenen, waarschijnlijk. Maar van zijn €55 per nacht, €42 zonder oordstax en hond, zou dat wel moeten kunnen. Maar dat doen ze hier dus niet. Tja. Hey, we rijden verder naar Slovenië en ik heb geen idee hoe lang we nog in Oostenrijk zitten, maar dat kan nog een heel eind zijn, want tot Klagen vuurt en dan binnendoor. Dus misschien eindigen we vanavond wel weer op een camping in Oostenrijk. En als je het leuk vindt, dan kun je het meemaken. De uitzichten zijn hier in ieder geval... Ja... Hier krijg je echt een vakantiegevoel van.
Nou, daar staan we dan, langs de kant van de weg. En we zijn er net achter gekomen dat deze vakantiebuffel met deze motor in dit gewicht... Dan moet je in de bergen wel een beetje mee oppassen. Mensen die de story hebben gezien op Instagram, die hebben de remmen zien roken, want we reden hier naar boven toe. Nou, het is hier echt behoorlijk steil. We reden hier naar boven toe, aan de andere kant van de berg. En er was 15% stond al waarschuwing, boven de 24 ton niet naar boven rijden. Nou, dit is natuurlijk geen 24 ton, dus dat moet makkelijk kunnen, dacht ik. Nou, uiteindelijk ben ik met ongeveer 30 km per uur naar boven gereden. Dat ging prima. Boven ben ik even gestopt om de boel even te laten rusten. Want ik denk dat dat ook voor deze Fiat wel een pittig tripje is. En toen zijn we aan de andere kant weer naar beneden gegaan. Eigenlijk was ik daar blij mee. En ik weet echt hoe je naar beneden moet rijden op een berg, hoor. Ik bedoel, eigenlijk is de regel dat als je in een bepaalde versnelling of met een bepaalde snelheid omhoog rijdt, dan moet je met diezelfde snelheid of diezelfde versnelling weer naar beneden rijden. Dat is de regel. Nou, dit is een automaat. Die schakelt zelf door en... Ik heb gemerkt dat als je hem op handmatig zet, dat hij nog steeds zelf doorschakelt. Daar zal ik misschien iets verkeerd doen, maar dat gaat nou helemaal niet zo lekker. Overigens wordt er zo hard tegenaan geduwd, ja, dat die motor over zijn toeren gaat. Dus daar moet je ook mee oppassen. Dus dat betekent dat je dan, je laat hem lopen, stevig remmen, rem helemaal los, laat lopen. Stevig remmen, rem helemaal los, dan kan het dus afkoelen. Nou... Ik sta hier nu langs de kant van de weg om de remmen te laten afkoelen, want ik voelde ze langzamerhand zachter worden. En ik ben nog niet beneden. En ik stopte hier zo. Alle vier die remmen die rookten. En behoorlijk rook ook. Dus voor de mensen die op Instagram de stories volgen, die hebben de rook gezien. Dus ik sta even rustig te wachten tot ik... weer verder kan. Want als het zometeen afgekoeld is, dan rijdt het wel weer. Daar ga ik tenminste van uit. En nou, het is 10:50. Ga denk ik maar even lunchen. Nou jongens, we zijn een half uurtje, drie kwartier verder. We hebben even lekker geluncht hier zo. En ik ga eens kijken wat er gebeurt als ik hem start. Want het is toch wel spannend. Of alles goed komt. Ik hoop dat die voldoende afgekoeld is. Mijn rempedaal voelt nu wel weer hard aan, maar de motor loopt nog niet. Dus dat ga ik nu even doen. Oeh. Hij is nog niet hard, hoor. In principe moet hij weer hard worden zometeen. Hij voelt wel wat beter aan, maar hij is er nog niet. Ik krijg langzamerhand visioenen dat we niet meer beneden komen. Kijk, wat er gebeurt is, als je remolie kookt, dan komen er luchtbelletjes in. En die luchtbelletjes die kun je samenpersen en dan heb je dus minder druk op je remmen. En als die afgekoeld is, dan kun je die luchtbelletjes eruit drukken door je remmen op te pompen, zeg maar. Dat ben ik nu aan het doen. Hij is wel harder dan daar straks, maar ik moet nog ongeveer een kwartier naar beneden rijden. Remmen koelen uiteindelijk ook beter als ze rijden dan wanneer ze stilstaan. Dus ik ga gewoon kijken of we nog een kleine etappe kunnen maken. Dan moet ik over niet al te lange tijd, over 5 minuten, maar weer even proberen ergens te stoppen. Kijken of ik hem kan tegenhouden. Ja, dat lukt wel. We gaan het gewoon heel rustig aandoen. Km/u rijden we nu en hoor je wat een toeren die motor maakt. En dan schakelt hij dus gewoon door, hè. Ah, het is hier wat platter. Ik hou me gewoon wat dichter bij die 30 kilometer. Rustig aan. Laat al dat verkeerde maar gewoon lekker voorbij rijden.
dan rollen wij op ons gemakkie naar beneden toe. En als je het langzaam doet, dan lukt het altijd. Het dalingspercentage is nu niet meer zo groot. Ik hoop dat dat zo blijft, eerlijk gezegd. Dat is dan wel weer een beetje een nadeel van binnendoorweggetjes. Maar ja. Joh. En anders hadden we vandaag helemaal niks beleefd. Behalve dan natuurlijk dat prachtige uitzicht wat we de hele dag al om ons heen hebben. Nou, het is dus uiteindelijk, ja, best wel gevaarlijk om bergwegen te rijden. En waar ik nou wel nieuwsgierig naar ben, is of jij wel eens een keer zo'n ervaring hebt gehad. Want voor mij is dit de eerste keer. Ik heb dit nog niet eerder meegemaakt met een camper. Ook niet met een caravan trouwens. En dat kan komen omdat deze camper gewoon, ja, zwaarder is dan alle vorige campers die ik tot nu toe heb gehad. Waardoor er dus veel meer gewicht op die remmen komt. Ik weet nog, en ik heb die video ook met jullie gedeeld, dat we met de Hummer, dat was 2 jaar geleden, dat we in Italië een mooie afdaling maakten. 1,5 jaar geleden. Met al die slingerweggetjes, nou, dat was ook behoorlijk stijl. En daar heb ik nooit, en ook naar boven toe, geen enkel probleem ervaren. Die wagen die was zo sterk. Ik denk dat, ik weet het niet zeker, maar ik vermoed dat als je deze wagen met een, op een Iveco koopt, dan zou ik zeggen, neem er een retarder bij. En een retarder is een soort rem die in de aandrijfas zit en die werkt magnetisch. En die kan dus zo goed als niet overvitten, ja, tot hij in de fik vliegt. Maar die werkt eigenlijk met een magneet en via magnetische krachten remt hij die auto af. En dan heb je dus niet die wrijvingsproblemen die we nu eigenlijk hebben. Want door die remblokken die op die schijven klemmen, worden die schijven heel erg heet. Vervolgens worden die remblokken steeds heter omdat ze er heel vaak tegenaan klemmen en omdat ze er continu dichtbij zitten. En dan wordt je remolie heet. Nou, die remolie, zeg ik net al, daar kunnen dus luchtbelletjes in komen als die heel heet worden. Als die heel heet wordt. En vervolgens wordt je pedaal zachter. Omdat lucht kun je samendrukken en olie niet. Nou, als het goed is, verdwijnt dat zachte pedaal nou weer. We zijn nu rustig aan het rijden en ja, de omgevingstemperatuur helpt in dit geval ook niet mee. Het is 34 graden. Maar rijwind geeft in ieder geval verkoeling voor de systeem. Dus het avontuur gaat verder. Ondertussen hebben wij van die 400 zoveel kilometer nu iets van 150 kilometer ongeveer gereden. We zitten op 339. Misschien iets meer dan 100 kilometer gereden. En ik wil vandaag nog 100 kilometer rijden. Omdat het zo lang duurt. Nou, ondertussen rijden we wel over, door prachtige dorpjes, over heerlijke wegen. En rijden binnendoor in Oostenrijk is tot nu toe best een feestje. Maar je moet je niet zenuwachtig maken over dit soort bergweggetjes. En goed oppassen bij het afremmen van de camper. Oh, en waar gebeurt dit nou eigenlijk allemaal? We zitten op de Hoogkoning. Hoogkoning. Dus we zijn over de pas. Ontzettend leuke route om te rijden trouwens. Even los van het enorme stijgingspercentage. En 15%, dat is dus best veel.
Nou jongens, inmiddels zijn we beneden en dat gaat voor de rest, het is voor de rest probleemloos gegaan. Ik heb het gewoon echt heel langzaam gedaan. En het dalingspercentage was daar niet zo heel groot meer. Dus ik was echt bijna aan het einde. En ik kon hem bijna de hele tijd gewoon laten lopen door de bochtjes heen, dus dat ging goed. Maar nou, was wel even natte handjes. Ten slotte ben ik hier toch onderweg met een redelijk vermogen van een ander. Dus ik wil graag dat het weer heel aankomt bij de eigenaar. Maar wel lekker rijden hoor, zo over die landelijke weggetjes van Oostenrijk. Oeh jongens, we zijn net aangekomen op camping Da Brauhauser en kijk even naar buiten. Het was hier heel drukkend warm en ze hebben hier al nou, weken geen regen gehad. Maar het gaat nu echt los. En ik heb me net geregistreerd en toen zegt hier die dame van de receptie. Het is trouwens een heel leuk klein campingje en ik hoop dat ik je dat morgen kan laten zien. Dat er in het dorp een stukje verder naar beneden zulke hagelstenen zijn gevallen. Zij zeggen ja, die zijn gelukkig al gevallen. Ik hoop dat het ook inderdaad is, al zie ik wel dat het nu alweer wat lichter wordt. Dus. Oh, met een beetje mazzel kunnen we dat ook achter ons laten. Ik vind het wel genoeg spanning voor één dag. Als het zo droog is, kan ik Starlink opzetten, videootje editen, een beetje op de bank hangen en een paar dakluiken open, want het is nog wel warm hier binnen. Nou jongens, even een update. Het gaat hier nog steeds los. Maar we hebben de ramen lekker openstaan. Zit je lekker in? Heerlijk. En dat is nou zo lekker van deze indeling. Kijk, zij zit gewoon lang uit daar in de bank. Onderuit. Hier kan eventueel nog iemand zitten. Ik zit gewoon hier in de bank, lang uit. Ik kan een beetje over de camping heen turen. Kijk. Overal ramen om je heen. Terwijl ik schrik van iedere harde tik. Dan komen er zometeen toch nog ineens hele grote hagelstenen uit. De temperatuur daalt. Oeh, jongens. Is het hagel? Kijk eens, we zijn niet zo groot als verderop, maar ze tellen wel mee hoor. Zie je hem daar? Oeh. Nou, als dat nou bij een paar blijft. Oeh, alsjeblieft jongens. We hebben genoeg spanning voor een dag gehad. Nou ja, die regen kan geen kwaad, maar die hagelstenen. Blijf weg! Blijf weg! Maar klein blijven, als ze maar klein blijven. Zo jongens, dan zijn we het einde van de reis gekomen en het is nu buiten ook eindelijk droog, maar nog wel zeiknat. En we hadden bedacht dat we vandaag aardappeltjes gingen bakken en omdat we nog in de koeling hadden liggen, een stukje vlees. En dit is een gourmet stukje vlees van de Aldi. Die koop je hier in Duitsland. En nou, dat vlees wat ze hier bij de Aldi hebben in Duitsland, dat is ons tot nu toe altijd goed bevallen. Dus dat gaan we klaarmaken. Doen er een tomaatje bij. Dus eigenlijk heel simpel. Gebakken aardappeltjes, een rumsteekje en tomaatjes. Want Ineke had geen zin om de sla te maken en ik eigenlijk ook niet. Dus, maar
Daar zal ik jullie verder niet mee lastigvallen. Ik ga deze video alvast afsluiten. Want ik heb gehoord dat de meeste mensen het niet leuk vinden als wij koken. Daar vinden ze niks aan. Ga je nou weer met dat koken beginnen? En ik vind het juist zo leuk om te doen. Dus je komt toch niet helemaal van die kookvideo's af hoor. Maar geef deze video even een duimpje. We hebben genoeg meegemaakt, dacht ik. Druk op abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Doe ik nog een keer op. En met dat belletje, ding ding ding, mis je ook de volgende video niet. En dan rijden we verder naar Slovenië. En wie weet wat we dan weer meemaken. Tot de volgende!